Oh ja, we zijn er, we zijn live. Hey, en wie hebben wij daar? Messi. Messi, Dios bendicionado, welkom. Deze Dankjewel. dinsdag, Let's Talk Faith. 15 minuten gaan we mensen aanmoedigen, bemoedigen. Weet je, het geloof is zo belangrijk. Ik lees even wat Paulus hier zegt in Romeinen 1. Ik doe het even in het Nederlands. Ehm Het is, want in dat goede nieuws wordt de rechtvaardigheid van God bekendgemaakt. Dit betekent dat iedereen volkomen op hem moet vertrouwen. Vertrouwen, faith. De profeet Habakkuk heeft immers geschreven: de mensen die rechtvaardig zijn, zullen door hun geloof, faith, echt leven. Miss Faira, dankjewel voor accepta e invitation. Je bent welkom vanavond in en aan Corsota, a tarde, Deus bendicionabos na nossa etapa de Surato. Let's talk faith. Miss Faira, Yes. vertel me, wat betekent geloof voor jou? Oké, toen iemand vroeg, was Ja, het van, oké, ik kan heel veel dingen vertellen, maar ik ga naar de basis van waar geloof voor mij is gestart. En dat ja, is bij Christus. En dat staat ook oké. in het woord. Het is voor mij Jezus leren kennen en God aanvaarden als mijn vader. En ik zie geloof als een vertakking van vele stukken wat samenkomt, zeg maar. Het begint bij Jezus. Dus ik ga het ook even lezen. Ja, Even kijken. Galaatië 3, vers 26. En het zegt: mhm, door het geloof in Christus Jezus bent u allemaal kinderen van God geworden. Even alleen dat stukje. ja, Het begint met het geloof in God. Maar hoe komt het geloof in God? Dat is bij het horen van het woord van God. Dan ga ik het ook even lezen. Oh ja. Romeinen 10, vers 17. Dus alleen door te luisteren naar wat Christus gezegd heeft, kunt u in hem gaan geloven. Dus als ik kijk naar mijn leven, oké, ik heb net gezegd van het begint bij Christus, maar ik kijk naar mijn leven, is het voor mij het allerbelangrijkste, wat zegt God? Wat wil God van mij? Wat zegt Hij? Wat zegt het woord? En ja, ik zeg niet dat het altijd makkelijk is, helemaal niet, want ik heb heel vaak ook wel dat ik mijn eigen wil doen. En dan word ik wel op het matje geroepen van, dat had je niet moeten doen. En dat zie ik dan bijvoorbeeld doordat iets wat ik in mijn hoofd had om te willen doen, dan gaat het totaal anders. En dus, dan ja, stuurt God me terug van, heb je geluisterd naar wat ik heb gezegd? Dat is niet je had moeten wachten, dat is niet wat ik van jou verwachtte. Dus voor mij is geloof het kijken naar Christus en kijken naar wie God voor mij is. En in dat geloof ja, richt ik me dan ook weer van, door te zien van wie God voor mij is. Hij toont zichzelf weer als mijn voorziener, als mijn trooster, als degene die voor mij strijdt, als de Heer die voor mij uitkomt. Dus geloof is voor mij als basis Christus, Jezus aanvaarden als mijn Heer, want dat is wat het woord zegt. ja, En daarvan uit komt de rest. En oh ja, het staat ook weer in Johannes 1, vers ja, 12. Maar alleen in hem, nee, maar allen die hem wel aanvaard hebben, heeft hij het recht gegeven kinderen van God te worden. ja, Door geloof in zijn naam worden zij opnieuw geboren. Natuurlijk niet als mens, maar geestelijk uit God. ja. Dus voor mij is geloof echt, is echt, is echt Jezus zelf. En niet dat alle andere stukje van, ik heb dit nodig, Heer, ik heb dit nodig. Dat komt wel, dat komt wel, dat Ja, komt wel. ja, Niet ja, altijd ja. makkelijk, maar het is echt Christus zelf. En de rest komt vanzelf. Kan vanzelf. Matthäus 6, 33. Busca Ja, su reino y su justicia en de ja, rest komt vanzelf. Oh, Miss Faira, even een vraag. Tweede vraag. ja. Kan je een gebeurtenis, iets vertellen, een getuigenis of iets geven, waarbij je zegt, als ik geen geloof had, puntje, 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 puntje. Ehm, ja, maar dan moet ik even diep graven, want ik heb verschillende. Oké, 4 jaar geleden
Ik werkte met een meisje, zeg maar, met psychische problematiek. Maar dat ernstig, echt heftig gewoon. En het was in een fase waarvan ik wist dat de Heer wilde van mij, ik moest daar weggaan. Maar vaak heb ik te maken met, als ik op een werkplek kom, ik kom daar letterlijk met een doel. En ik weet precies wanneer ik weg moet gaan ook. Ik kan het niet uitleggen, maar... Dus ik reed naar huis, of ik reed naar mijn zoontje zijn school om hem op te halen. En het is heel bizar, maar ik kreeg een beeld van, je gaat zometeen een ongeluk krijgen. Je Dus meent het. ja, dus ik kon het zien. Achteraf dacht ik van, wat was dat? Maar achteraf kon ik begrijpen waar het vandaan komt. Dus Ja. ik rij zo en opeens komt er een auto van rechts. Die auto komt gewoon tegen me aan. Gewoon bam, gewoon totelos. Mijn auto was totelos. Ik was echt letterlijk 5 minuten van mijn zoons school. Dus ik kijk niks. Met mij was er verder niks aan de hand. Die auto was totelos. Dus ik kijk zo naar links van mij. En ik zie een oude opa uitstappen met zijn vrouw. Helemaal in shock. Oké. Dus in mijn hoofd had ik van, oh my goodness. Mijn auto is totelos. Ik heb mijn auto ook echt nodig. Hoe ga ik dit doen? Dus ik dacht van, oké. Toevallig was ik ik was in gesprek met een moeder van een vriendin van mij. En die had net zo'n situatie meegemaakt dat ze de Heer had vertrouwd voor een auto. Dus ik dacht van ik kan nu 2 dingen doen. Ik kan naar een dealer gaan of ik kan een tweedehands auto kopen, maar dat wil ik niet. Dus ik ging in gebed en ik had specifiek een punt van wat ik wilde. Ik wilde een auto met zo'n panoramadak. Zo. Dus ik ging rondlopen. Ik ging rondlopen en kijken en ik kwam maar geen auto tegen. Ik zei Heer, nou ja. En dan kwam dat stukje weer van, weet je, dat doe maar je eigen wil. Ja, ja. Ik dacht van, ik zei, weet je, ik ga bij nog eentje kijken, nog eentje. Dus hoe ik naar beneden liep, en ik liep zo naar beneden en ik werd verliefd op een auto. Dus ik ging in die auto zitten en toen zag ik die auto heeft zo'n panorama, dacht dat ik het dicht kan maken en open. Ik dacht van, en die deur kan, ik wilde ook iets aparts, dus die deur gaat niet dezelfde kant open, maar het gaat tegenovergestelde van elkaar open. Dus I was like, wow, Heer, Dat is mijn auto. dit is mijn auto, maar ik moest nog gaan praten met die mensen. Dus ik dacht van, Dus ik ging met ze praten. Ze zeiden, maak je niet druk. Heb je een onderneming? Ik zei, ja, The Fruit. Zeiden ze, schrijf het op. We gaan alles voor je regelen. Ik bel je binnen een paar dagen en bam, het was geregeld. Ik had mijn auto. Dus voor mij was het echt een daad van geloof. Want die mevrouw waar ik mee sprak, van die moeder van een vriendin, ze zei van, stap in geloof. Zeg de Heer precies wat je wilt. Hij gaat het doen, hij gaat het doen. Ik dacht van laat me dat doen. Laat me luisteren. Laat me dat doen. En het is precies wat ik voor ogen had. Mooier zelfs dan wat ik had verwacht. En hij heeft het gedaan. En ja. Ja, hij zegt, laat je wensen bekend zijn. Jij wou eentje met een panoramadak. En wat krijg je? Panoramadak. Panoramadak. En dan nog leuker ook. Anders, apart dan andere auto's. Ja, dus dat is zo'n dingetje. Fantastisch. Nee, de Heer is getrouw. Echt. Ja. Hij is daar en hij wacht op ons. Wanneer komen we bij hem? Weet je, niet alleen om te vragen, maar om hem te vertrouwen. Klopt. Dat vooral. Dat vooral. Vertrouwen. En dat stukje wat ik lastig vind, is vertrouwen dan loslaten. Want ergens ben je geneigd om het vast te blijven houden. Maar ik leer wel elke keer opnieuw van als hij zegt dat hij met mij is en hij zal het doen. Weet je, hij is mijn voorhoede achter, hij is om me heen. Dus dan zal hij het doen. Dus mensen, laat los. Dus hij gaat het doen. Ja. Hij gaat het doen, ja. Yes. En ik weet dat zijn een heleboel getuigenissen. Maar weet je, in het begin zei je, het is niet altijd makkelijk. Dat is waar. Er komt van alles op ons af. Van alles. Mensen die ons vernederen, mensen die ons, weet je, een heleboel dingen. Maar, wat zou jij zeggen tegen mensen die bijvoorbeeld ooit de Heer hebben gevolgd, maar door een of ander iets hebben ze de Heer losgelaten? Wat zou jij adviseren in zo'n geval? Ja, weet je, ik kan niet oordelen wat men voelt, want
ik kan begrijpen dat mensen los gaan laten. Wat ik wel kan zeggen is, ik weet dat mensen jou pijn hebben gedaan. Het kan zijn in een kerk of wat dan ook, of mensen die je hebt vertrouwd. Ben there, so ik weet wat het is. Maar wat het mooie aan dit is dat God gewoon nog daar is. En er is iets wat ik laatst heb gehoord, is dat ondanks dat je twijfelt, God ziet je twijfel en hij gaat je niet afstoten omdat je twijfelt of omdat je denkt van, hey, mensen hebben me pijn gedaan of wat dan ook. Nee, hij wil je juist daar ontmoeten. Daar waar je die pijnen hebt of waar je twijfelt of je überhaupt nog terug moet keren bij hem. Want hij is daar en uiteindelijk ga je zien dat hij alles wederkeert ten goede. Want oké, laat me even hebben over mensen die pijn hebben gedaan. Het kan zijn dat je die personen nooit meer tegenkomt. Maar het kan zijn dat je die personen echt wel weer tegen gaat komen. Ja, misschien dat- uit de dag, hè? Ja, en dat je gaat merken van, oké, hoe het toen was, wat ik toen had gevoeld, was toen, maar ik ben niet meer daar. Dat is als je God gaat vasthouden. Ja. Ik ben niet meer daar. En dan ga je merken dat er verandering plaatsvindt in jouw binnenste. Naar jezelf, naar je kijk naar God en naar misschien de kerk of de mensen of de personen die jou hebben gepijnigd. Dus wat ik kan zeggen is, probeer. Want ik kan natuurlijk niemand forceren, maar probeer wel terug te keren. Al is het een klein gebedje van Heer, ik kan dit niet, ik weet het niet. Ik weet niet hoe, maar hier ben ik. En leg gewoon al je gevoelens bij hem. Misschien is je geloof helemaal weg, maar probeer het. Dat kleine beetje wat je ergens diep van binnen toch hebt, omdat je weet dat hij bestaat, doe het alsnog, weet je? Want het is echt de moeite waard. Het is echt wel de moeite waard. Ja. En hij wacht op jou. Zijn armen zijn wijd open. Hij is Hij op wacht dezelfde plek. echt. Hij is niet weggegaan, hè? Hij Hij staat is nog niet steeds daar. weggegaan. Hij is Ja. echt niet weggegaan. En het is net als die verloren zoon. Het is de verloren zoon. Weet je, maar hij is helemaal niet weggegaan. Hij is echt niet weggegaan. Wij zijn degene die een rondje gaan maken. En dan lijkt het een eeuwigheid, maar geloof me, keer Hij is gewoon daar. terug. Kleine stapjes. Je hoeft niet gelijk grote stappen te nemen. Ja. Amen. Zo is dat. En je las net Johannes 1:12. En even kijken, maar allen die hem wel aanvaard hebben en geloven in zijn naam, heeft hij het recht gegeven kinderen van God te worden. Ja. Gaan we even snel een gebed doen voor mensen die hem nog niet kennen en dat dit vers in hun hart kan komen? Ja. Is goed. Oké, Hemelse Vader, ik kom voor u troon op dit moment, Heer. En u zegt in uw woord, Vader, zij die u aanvaarden als Heer, Vader, zullen kinderen van u worden. Dus dat betekent dat we niet allemaal kinderen van u zijn, maar we worden uw kind door Christus Jezus. Dus ik bid op dit moment, Vader, dat zij die nog twijfelen, zij die u nog niet kennen, Vader, dat u deze avond hun harten zal raken, dat u tot hun zal spreken, Heer. En u zelf bewijst aan hun, mijn God, Vader, want uw geest overtuigt. Zo bid ik, Heer, Vader, dat zij in een nieuwe fase zullen komen van hun leven, waar ze de uitdagingen zullen aangaan met u, Heer. En dat zij het nieuwe en het mooie en het goede en de diepte en de hoogte en de breedte van uw liefde mogen ervaren, Heer. Zo bid ik voor deze zielen en deze harten, dat ze opengesteld mogen worden, God Vader, Heer, voor u, in Jezus' naam. Amen. Amen, amen. Hey, Messi, hoppie, dank je. Echt, ik waardeer het van harte dat je vanavond bij ons bent. En al die andere mensen die jou hebben gezien en gehoord. Ik hoop echt dat het woord in hun hart komt. En dat er een verandering komt. Dat er liefde komt, vrede. Weet je, blijdschap. Dat God aanwezig kan zijn, ook in die harten. Dank je. Ik zie André heeft hier een vers gezet. Jesaja 42:3. Zal ik hem even erbij nemen. Jesaja 42:3 zegt André. Even kijken. En daar staat. Hij zal het geknakte riet. Ja, net wat je net bad, hè. Niet breken. De kwijnende vlam zal hij niet doven. Dus als al is er iets gebeurd, God zal jou nooit, maar dan ook nooit in de steek laten. Hij zal het geknakte riet niet breken. Zo is dat. Amen.
Mixi, hopi danki. Están Graag casi nos gedaan. ikuta by wake de repetition también. Let's talk Talk faith. faith. Otro semana com Deus poder. Doei. Thank you. Doei.